Goedemiddag. Goedemiddag. Kom erin. Welkom op de vuurtoren. Welkom. Ik ga jullie van de eerste keer uitleggen. Hè? Ja. Ik heb voor Voor jullie ons klaar. een chaletje, Ja. namelijk nummer 23. Ja. En dat is van jullie fietsen, Oh. de sleutels. De fietsen is een mooie geste van Siska uit. En ja, ook wel echt typisch voor de kust voor u te verplaatsen. Maar eerst moeten Alex en Agnes met hun auto tot aan de chalet zien te geraken. Parkeren is moeilijk en gevaarlijk. Jongen, jongen, jongen. Hier, gietijzeren putten, deksel open. Wat? Ja, heb dan de kindermans mee. Hè? Kun je ze zo niet laten liggen hier. Aan de overkant is de put nog dieper. Hier kweken ze visjes in, denk ik. Dat is gezellig om aan te komen zo. Overal één grote puin en dan drek aan je huisje ook nog. Ik ben benieuwd wat er in het huisje zal Ja. zijn. Rommelig. Hè? Zo kasten open, Ja. koelkast open, vuilbak tussen. Of want er een wervelwind door de chalet gegaan is. Voelt zich helemaal niet welkom. Tararatata.